Stilte zaait vaak meer als 1000 woorden. En dat wie van de middag hier op de Snitser Mar Exa doet een erebetoon die waar onder de slachtoffers van die vreselijke vleenramp boven de Oekraïne, maar de MH Sontje. Doch hebben we een scootjesjournaal en zullen het ik nog hoe die stilte hebben en wat het al hier teweegbracht het hier ik in de scootjevloot. Dat doen we met de voorzitter van de SKS, Peter de Jong, met Anne Tjerkstra, uw analyticus, en met Berend Mink. Want ja, er waard ik gewoon zield en het wie een prachtige wedstrijd, maar uiteindelijk de hele mannen als winnaar. En de winnaar, Berend Mink, zit ik bij us aan tafel. Muziek is Rick van Tim Knol. Maar die stilte, die dag van rouw, dat spelen hier vanzelfs ik een grote rol. Ik in het plakje ter henne. Albert Jens maar gong erhinnen. Maar joh, hebben de vlag of stok? Ja, dat hadden ze toch gevraagd. Maar de vrouw die zou even van de vlag even een half stok? Nou ja, die hoort er ook, die heeft het tenminste gezegd, laten we eerlijk zeggen. Ja. Voor de nabestaanden vind ik dat heel belangrijk dat er aandacht aan wordt besteed. Dat iedereen meeleeft. Ja, zeker. Zeg, of er is weer een nieuwe ramp gebeurd, of het is naar aanleiding van de ramp van vorige week. Dus, maar goed, het is nu duidelijk dan. Ja. Maar we dachten wel dat het met de vorige week te maken zou hebben. Oké. Maar u volgt het nieuws niet zo, zeg maar? Nee, we zijn op vakantie. Maximaal ontspannen. Dus niet belast zijn met ellende. Nou ja. Ja, dat is zo. Pieter Wilkens die zal een familie optreden, maar ja, die begint wat later. Een kwartier of jou 4. En voor de rest houden we gewoon 4 uur door. Ik even wat stilte. Ik ben heel streng, de muziek gaat uit en dat de mensen voor de stand staan, sorry. Maar attenderen kunnen er gewoon op van even niet. We wachten nu samen met z'n allen op de 2 saluutschoten die rondom de klok van 4 uur zullen klinken om de gedachtenis van slachtoffers, vrienden en familie van de vlucht MH17. En dan staat de 1 minuut stilte. Zet je maar even af. Toch wel een mooi gebaar voor die mensen allemaal. Ja, zeker. Het is wel even belangrijk dat je daar wel even aandacht voor kijken. Ja? Een vriend van mijn zoon zat aan boord. En mijn zoon zat in Indonesië en die vriend die was op weg naar hem. En dat is dus niet gelukt. Drama. Ja. Ik vond het wel mooi dat het met z'n allen kan zwemmen. Ja? Ja, zeer indrukwekkend. Ja? Zeer indrukwekkend. Dus ik ben blij dat ik gebleven ben. Ja, ik vond het indrukwekkend. Ja? Ja, maar wij gaan weer verder, want we moeten weer ergens in. Ja, oké. Ja, best. Tegen indrukwekkend, dat is wat hier ik concludeerd waar. Ik dat wat hier op de Snitser Mar, maar die 14 scootjes gebeurde. Anne Tjerkstra, uw analyticus, Joet en Art Skipper van de Jouwer. Anne, dossiers op het scootje van Grauw, want hij vaart op mooi. Hoe beleven je hem dat op dat scootje? Nou, dat weer voor u is formidabel. Ik bedoel, er lijst maar 14 scootjes op een rij. En op regen, sorry. En alle keer op voordek als bemanning. We krijgen een wedstrijdschild. Maar Winkraad V, we vocht naar het Leeuwen. En dan komt ze in zijn regen en dan gaan die gedachten naar zijn ramp. Naar al die meisjes en al die banden die erin zitten. Ja, en dan denk je net even aan uitslagen of aan dat het verlend heeft, dat het wond heeft. Dan ben die gedachten daar. En dan komt de rest later. Jij neemt de stilte, ik? Wij hadden in feite niks, maar dat weer indrukwekkend, die stilte. Alleen nog de wien, die roes er wand. Ja, en dan best maar die gedachten bij de derde. We zullen er dadelijk zo verder praten, ik hoe de wedstrijd, want dat wie ik een bijzonder rare wedstrijd. Ik kan eigenlijk nog nooit zijn krankzinnige wedstrijd meemaken.
als je bemanningslid bent, dan ga je net alles jongen vanzelf. Maar jouw leiding gigantisch aan uit en dan kwam Heerenveen en wij zijn die schuiven nooit weer. Wij lijnen helemaal achter en dan gebeurt er dat in die kruisraken. Ja, ik zeg, wat een prachtige wedstrijd van het publiek. Zij is het. Want ja, die minuut stilte weer aan het eind van de wedstrijd. Maar wat Arne ik al zei, daarvoor wat hier in dat wedstrijdveld vochten als leeuwen. We beginnen het wedstrijdverslag en dat begint van de morgen in ter henne bij het Palaver. We beginnen aan Jelloerietter. En om 4 uur dan willen wij 14 scootjes achter een sleepdel zetten. Maar de vlaggen heel meest en dan een minuut stilte. En dus weer de skippers er al hier om Jelvertwaan op de start. Maar die start die wie eigenlijk helemaal net zo gelukkig, want in Ingen konden ze net meer de leegste tonnen bereiken. Die skippen niet door bakboord kunnen. En ze moesten vrotten en vrotten om er boven te komen. En een snits wie daar het slachtoffer van, en Lemmer wie daar het slachtoffer van. En er waren raast en roppen van bakboord, wij is een bakboord. Nee, ze woonden daar op het stuurboord heel graag wij. Het wie draaien. Nou, het wie een geschreeuw van en de eerste protesten, die wien daar ik al onwijzig verzels. Want je moest heel wacht wezen. En dan zijn we bij de bovenste tonnen. En waar showen we dan? Dan showen we de man van de Jouwer aankomen. Die ben het eerste bij die tonnen. Nou, dat is wel een aardige sensatie. En ik denk dat hij dat hij even een balkenaak opstutsen had. Want hij komt Jervin, mijn Alco, de broer van Dirk-Jan Rijnga, die komt er achteraan. Maar hij zou die sigaar weer troosteloos in het wetter smieten kennen. Want meer wie het dan net. De Jouwer bleef voorlopig wel voor, maar Jervin hier een soort lijst van de hele mannen die daarachter zitten. En de hele mannen hier een soort lijst van de langwaarders die daarachter zitten en die er toch mooi meedoen. En dan komt die rest van die vloot, die lieken toch een heel eind voort. Een heel eind voort. Maar dat is net zo. Want ze komen staren gewoon dichterbij. Wie er bij de Geul alweer wat gebeurt tussen Jennewaard en Grauw. Die hier alweer de vlaggen lutsen. Nou, en dan maar zien hoe dat verder gaat. Dus zo eerst naar Alco Rijnga. Kan die zijn broer bedriegen, Dirk-Jan? Nee, dat kent het net. Hij had het wel bezocht, maar het slag hem net. Maar die oren die zitten alweer heel dicht bij elkaar. Heel dicht bij elkaar. En dan moet er weddraaid worden. En dan moet Jennewaard draaien van Grauw. En dan vindt Grauw dat wat aan de letterkant. En dan zijt Douwe Visser aan het roer bij Grauw. Ginnehoes. En dat gongen ze. Maar ze in de protestvlaggen nog wel in. En er waren aan de andere kant 3 protestvlaggen die weer verdwenen. Want protestvlaggen, dat weer hier. Er hong ik al in bij de hele mannen in het want doet die om de tonnen kwam. Nog altijd als? Nee, hij wie hier tussen Twaddewen. Want hij wie Jervin voorbij ging verzeld. En hij ging op jacht, maar het altijd nog aardig voor onlissende Jouwer. En Jervin in de jacht weer waarom? Nee, visvolle wien, daar kon ze net aankomen. Het wie het werkje van de man. En dan komt overal de Jouwer om tonnen. Maar er zit Snits alweer heel dichtbij. En er zitten de oren alweer heel dicht achteraan. Het zie het zatdeun op elkaar. Die scootjes die helemaal geen verschil in snelheid. En er is één vlaagje neder en een oorvlaagje neder. En dan moet ze onmiddellijk weer bij 2 centimeter achterin langs gaan. En daarna tussen kan er nog een plakje van de langwadders wezen. Nou, die moet er ik tussen draaien en dan Pieter Meter weer naar beneden sturen. Het wie deilers overal. En ja, Arne Sjerksen zei ze krijgen al, het wie eigenlijk krankzinnige wedstrijd. Nou, die zou nog volle krankzinniger worden. Want in Iens dan is het heule kruisrek trochelkoren scoren. En binnen de vlaagjes heel verschillend. En leidt de hele mannen als eerste om de tonnen. En die hier eerst ik dan met een heul einde achter de best. Het wie maar krek werd de vlaagjes komen. Maar dat wie een dikke vlaag. Daar komen de meters in Iens aan. Daar komt de Dwarpuzem zelfs nog bij ons. Zie je er in Iens weer tussen. Al bij Langwar. Het wie een griebus. Nou, maar machine. Dit gaat alweer om de tonnen. En dan zit het bij plak 1, 2, 3, 4. En dan zit de Jouwer als eerste er al een heel eind achter. Is het Snits die een heel 4 wijk komt. Nou, die lei op het tweede plakje. En zo suddert alles wat trolkoor heen. En het wie Lavierje. Hele eind op die Snitser. Maar vlaag goed, vlaag min. Nou, het wie een fantastische wedstrijd. En dan zit je, dan bloeien altijd deun op ons zitten. De laatste onderste tonnen is dan een heel trellit voor zelfs.
wat iedereen dan wieken moet voor iedereen. Hé, wat doet Alco daar? Alco Rijnga. Ja, dat klopt het net helemaal. Die komt bij zijn broer te lanen. En ik dat waren een protestvlagje. Er waren nu uiteindelijk zo'n 5 protesten. En er zal nog wel het een en ander recommendeerd worden. Maar hij weer de winnaar Joert. Berend Mink. Een fantastische wedstrijd zielt. En ze weer een heel blij. En de rest trollkoor. Nou, ik show je snits. Maar de rest show je hem. Hazes al je wol. En de Jerry hem van Simone. Want de skippers hier dus even wat oors aan de hollen. Die moesten de vlaggen heel strak doen. En dan indrukwekkend. Ja, de stilte na aanrin van die wedstrijd Joert hier op de Snitser maar bij Terhenne. Klatsmenten krijgen letter deze uitsturing, omdat we eerst toch even erop praten willen, benamen oer die minuut stilte. Wint Mink, lokwenske maar de oewinning. Maar hoe is dat dan als je sabliet door de finish komen en dan heb je dit erachteraan? Ja, nou ja, het is een aparte dag. Hè. Je wordt een gastnummer, dat is Holland. Het is een memorabele dag. Ja, ik denk dat ik zei. Dus ik ben heel daar wel een beetje mee bezig natuurlijk. Maar als je op schip stappen, dan word je winnen. En, En dan ben je maar die wedstrijd ja, aan. collega's skippers ik. Maar op een fine ik ga in juicht en ik denk, zij is goed. Maar ik ben natuurlijk wel hartstikke blij. Ja. En ja, het is een memorabele dag. Ja, en Anne die zei ik van ja, de jaren, de wien, het is toch een apart gevoel. Hoe wie dat bij? In die stilte? Oh, bij mij, ja, krijg ik. Nee, ik denk, Anne komt het wel. Nee, krijg ik. Die minuut stilte, hè, op voordek, pet nou en nou ja, dan is ik erg stil. Nou, dan ging je gedachten wel even naar de ramte. Ja, echt hier. Ja. Peter de Jong, voorzitter van de SKS, Juste Joen, Roen Jelve Achterkamer het bericht binnen van de Rijksvoorlichtingdienst. Morgen Nationale Dag van Rouw. Ja. Wat gebeurt er dan bij de SKS? Nou ja, dan werd er contact zocht met mijn koor. Ja, met de moderne communicatiemiddelen hebben we natuurlijk samen mijn koor bereikt. Het protocol werkt heel duidelijk wat we trok kregen. We hebben 3 zaken. We hebben kloklieden, vlag heel stok en een minuut stilte. Nou, kloklieden werd natuurlijk wat moeilijk, maar vlag heel stok en een minuut stilte, daar ben we mee ondergang gegaan. En toen hebben we gezegd van nou, willen wij om 4 uur dat moment creëren, dan moeten we jou het aan beginnen. Dus we hebben direct. Dat neem ik al heel gauw uit. Dat we heel gauw uit. En we hebben in gewerking hebben dat ding met de commissie, met de wedstrijdcommissie Terhenne Heerenveen. Dus dat winnen we heel gauw uit. Jou het aan starten. Vervolgens, dan komt er natuurlijk een meer zaken onder orde. Ja, want je moet het communiceren. We moeten het communiceren. Nou, daar hebben we een hele goede taakverdeling met het bestuur. Dus de secretaris heeft alles gecommuniceerd richting skippers en bemanningen. En nu is heel de boesjes, PR en media, het in de portefeuille, die heeft het gecommuniceerd met de media. Dat is hier. Dan is het verhaal van hoe kun je dan die minuut stilte, hoe kun je dat dan stallen? Nou, daar bieden we heel gauw uit. We zijn van, als wij om 4 uur kleer binnen, dan moeten wij zorgen dat de skippen bij elkaar komen. De vlagen, we hebben contact met Gerrit Pietersma, die bij ons in het bestuur, die zei gelijk, vlagen heel stok. En dan heel op een mest, bieden we heel gauw uit. Nou, en vervolgens hebben we van de morgen hebben we de details via de uitwerken. Ja, en dat wie geen wanklank hoor. Iedereen zei voort. Dat is helemaal niet in discussie. Nee, dat is een kwestie van we doen het zo en iedereen zei tuurlijk doen we het zo. Ik begreep dat er zelfs wel skippers en mensen binnen de vloot wien die het eigenlijk net hier zo op een hichte wien van die hele ramp. Omdat je hem zo focust binnen aan. Nou, wij zijn allemaal wel op een hichte geweest van die ramp, hè, op Grauw. En
Ik heb me net begrepen dat er skippers zijn die dat net weten. Ja, dat is geen die verhalen. Ja, dat ik zo net weet wie dat. Nee. Ja, iedereen leest van kranten. Televisie ziet wel aardig aan en ze hebben van die telefoons, je beeldjes erop, hoe heet die dingen. Alles volgen. Ja. Nou ja, dus ik kan me dat eigenlijk net helemaal volgen. Nee, maar ik kan me wel voorstellen dat je de impact net zo mooi maakt omdat je saai in die wedstrijden zitten, of net, Berend? Nou, dat was de eerste week. Moest een skipkleem uitzien, het goed klaar, naar de markt varen. Dus er ontkwam je wel wat nieuwsberichten. En je wist nog van die ramp. Maar net dat er zo van Holland dat ik bij betrokken ben. En dat drinkt dan, nou ja, die vrees, die daar daarna drinkt het echt dat je terug. En dan denk je, nou hier is wat los. Ja. Maar op dat, Anne kan het voorstellen, maar wij zijn met heel andere dingen bezig. Dat is mij ook een beetje ontkomen. Ja, ik wist wel van de ramp, maar net dat ze slim was. Omdat de best focust, er was nou ja, je die hoort het zielerij. rocken en dan zit je daar net voor televisie en hier heel aan de radio. Nee, je zit in je eigen graad op dat moment. Ja. Ja. Wij wel. Ja, toch goed dat dit zo gebeurd is. Ja, heel goed. Ja. Voor jij, Peter, binder ik oorgedachten op elkaar. Want daar was waarom brocht naar 20 maart 1970. Ja. De ramp op Tenerife. Ja. Nou heb ik dat doelst op de vroegere voorzitter van de Sneekpan, Dikkie van der Werf. Dikkie van der Werf. Die heeft zijn bandsband en Squanson. Zijn dochter, Squanson en Trijpaken Cezers van ja. Ik heb dat, doet iets voor mij maken, maar toen ook de familie van der Werf net. En, maar daarna heb ik ze heel goed kennengeleerd. En ja, die gedachten die gaan dan gelijk weer waarom naar die familie. Want die mensen hebben hun leven lang daarna verdriet. En ja, dat komt dan weer heel erg boven. Ja. Ja. Want wat voor impact heeft dat op zijn leven gehad? Nou ja, totaal is dat leven totaal door de kop gegaan natuurlijk. Zowel van der Werf zelf als zijn vrouw. Ja, die mensen die verleden in één klap vier familieleden. Hè, een dochter, een schoonzoon en drie bandsmen. Ja, en alles wat je toekomst, wat je graag wil met je band. Hè, van der Werf die mocht graag met een van die band zielen. Dat is voort. Ja. En je hebt helemaal niet meer. En nou ja, dat is mij altijd bijblijven bij die mensen. Dat verdriet, ze proberen dat wel een plakje te jagen. Maar dan kom je nog van mijn Noord-Hoek heen. Nee. Nou, en dan, als je dan zorgt wat er bad is in de Oekraïne en je zorgt daar, nou ja, wat er in zo'n trein en alles wat er gebeurt, nou ja, dan viel ik dat wel heel erg, ja. Ja, het is afschuwelijk voor Wudden, hè? Ja. Relativeert het nou het scootjesheel mee aan? Of is dat toch weer... Ja, dat is tijdelijk. Morgen is er weer een wedstrijd en dan, ik denk het Berend dat ik het, dan focust die morgen weer op die wedstrijd. En dan moest de rest weer achter die cel liggen. Want dat was best net goed bezig. Het leven gaat terug. Ja, zo het is, hè? Ja. Zo het is, hè? Ja, je moet er weer terug. En relativeren is even goed, maar... Nou, de jongen had zich goed slagen, dacht ik. En tot de SGS natuurlijk, dat hij het oppakt had. Maar ja, dit vergeet je heel leven net weg. Nee. Deze dag. Nee. We praten dadelijk verder en dan zouden we het over de wedstrijd hebben. Is dat goed? Maar we hebben nou muziek van Tim Knol. Tim, hoe heb jij deze dag en die Nationale Dag van Rouw beleefd? Heb je er iets van meegekregen? Ja, ze hebben de auto even langs de weg gezet. Maar verder, ik was net te laat voor. Ik heb net de beelden teruggezien, zag er heel mooi uit. Maar ja, het is verschrikkelijk. Maar het minste wat je dan even kan doen is even een minuutje stilstaan langs de weg en even erover, gewoon even nadenken erover. Ja, en dat heb je gedaan? Absoluut. Ja, en nu ga je zingen. Ja. Het wordt een beetje een ingetogen nummer. Ja, ik wilde eerst iets heel anders doen, maar ik ga het even rustig vandaag. Ja. Wat ga je spelen? If my mind could beat my heart. Time to reconsider. Do I run too fast and leave too soon? If I feel the river is bound to run dry. She was a sweet companion. She had a heart of gold, heart of gold, the art of leaving for reasons unknown. If my mind could beat my heart, I would follow her along.
breakfast abandoned. It overwhelms me, it drags me away. The chemistry fade out, and another goodbye. If my mind could beat my heart, I would follow where it belongs. If my mind could beat my heart, oh, we'd still be going strong. If my mind could beat my heart, I would follow where it belongs. If my mind could beat my heart, oh, we'd still be going strong. If my mind could beat my heart, if my mind could beat my heart, if my mind beat my heart, if my mind could beat my heart, if my mind could beat my heart, if my mind could beat my heart. Dankjewel, Tim. Gelukkig wint niet altijd het verstand van het hart, hè? Gelukkig maar. We zullen het hoe de wedstrijd hebben, maar zullen we eerst maar eens even met de klassementen beginnen? Dan hebben we het even zwart op wit nou, dan weten we het even zeker. De uitslag van Joet, de hele mannen, die wint met Berend Mink. Tweede het Snits, dan Akram Langbaar, Ljouwert, Grauw en Drachten. Er zijn wel protesten, die hebben wij nog net mijn naam in de uitslag. De Zuidwesthoeken op het 8e plak, dan de Jouwer, ik een protest. En dan onder een taal Huzem een protest. En tredje en vierde waren de Lemmer en Jennewoord gong uit de wedstrijd. Het totaalklassement. Langbaar stiet Boppe on. Dan Akram, Vogeltrog Jennewoord, Grauw, Snits, de hele mannen en Ljouwert. En dan kunnen we het even verder zijn. De Zuidwesthoek op het 8e plak. Wat zijn de Jouwer, Drachten, Huzem, de Lemmer en het Jereveen. Dat is toch het Jereveen onweerdig onder on. Maar niet onweerdig onder oorwinning Joet, Berend. Ik hiette mij aan al even oer en in het wedstrijdverslag ziet het ik. Het was een krankzinnige wedstrijd. Ja, dat weet ik. Het was een dikke koelte. Nou, staat weer heel belangrijk. U staat waar ik verprutst een scootje, nou ja, kleer. En gelukkig konden wij stuurboord voort. Dat voelde een gatje. En jou er al heel lang voor. Dus wij erachteraan en het veen, ja, die weer in één keer. En toen we in voort 1-2 aan het draaien. Dat was al, nou ja, boven verwachting. En nou, we konden niks, die wien een beetje afschouwen en we konden de gang over houden van die orenman. En een hecht ik, dat is ook belangrijk. Dus toen zie je het er net zo vol in, maar jou van de midden. En mijn vrouw is een Wester en haar huid weer Albert en haar Romke Homme. En die staan altijd denken om dat er een venster in de loft komt. Een venster. Wat is dat? Pad op een mar. Oh ja. En dan weer er een skaat en dan gaan we eens een venster. En nou, ik denk, ik blow iedere keer wat in het midden van de slagen. Nou kan ik makkelijk praten natuurlijk. Ook dat venster wat in de gaten houden. En dan hier is de windschifting, dus niet normaal. En daar konden we redelijk op anticiperen. Want de eerste maken steeds de slag helemaal oud. Ja.
En dan kom ik ietsje uit de rij. Ik denk, dan kan ik altijd nog een keer omheen. Dat weer wel bewust. Maar ja, nou kan ik makkelijk praten, maar het pakte ik nog goed uit. Ja. En toen op een stuit, toen ging het een mist aan venster. Maar toen waren er weer 4 woorden erbij. Zeg maar, lang er is er naar het zuid. Nou, lang ik weer 4e, 5e. En nou, route letter weer. Nou, weer precies hetzelfde. Ja. En toen reed me dan aan voor. Dat is gewoon net normaal. Echt net Dat is weer normaal. absurd. Nee. Dit heeft dan nog nooit meemaken, zei ze al aan. Nou, zag Ja, voor de dat wisselingen. Nee. Ja, als dat, in het begin, we zijn die ouders voor, die zullen we nooit weer. Nou, het fijn zit er achteraan. Nou ja, dat zo'n groot verschil, die ben vertrokken. Ja. En normaal gesproken gebeurt dat ook. En dan krijg je die wisselingen, dan krijg je die wienskiftingen. Nou, dat maakt het heel mooi. Ja, maar het het dan inderdaad mooi te krijgen, mooi goed weten hoe je ermee omgaat, of is dit een kwestie van per en geluk? En ja, je moet daarop reageren op zo'n winstgifting, maar je moet ook die zinstander in de gaten houden, wat doet die. En je moet ook een beetje geluk mee hebben. En als je het niet achteraan zit, ja, dat hebben we het mooi maken, dan heb je net zo volle keus. Nee. En in het laatst dan ging het wel goed, maar ik bedoel, het is voor iedereen wel een beetje gelijk, maar die eerste die kunnen daar beter op anticiperen als die laatste. Ja, en toch weer dat net zo. Nou ja, nee. uiteindelijk, dan wie het weer snit, of dan wie het jou, dan snit, dan in een lijn ze weer ja. 5e, 6e. Want ik ken het al alleen nog hier zijn. En dan weer totaal horen volgwaarden. Dat maakt het ziel dan ook zo mooi voor het publiek ook. En dan zielst op het diepste maar van Friesland, dat is die 2,60 meter water, dus daar liggen 2 prachtig mooie cruiseraken in. Wien krijg je 4 tot 5 en dan zit ik naar een hele lietse saus in. Ja. Het publiek zo'n 20 graden op papier. Nou ja, wat wil je nou nog meer? Nee, zulke wedstrijden dat ik jou zijn nog een plus, ja? Ja, op de schaal van 10. Ja. Nou, wie er ik nog de Jenne Woordgong Ruud. Ik weet net precies wat er gebeurd is. In Wol, we hebben wel wat in beeld. Nog even Sjen. Ken je het goed, Sjen? Nee. Nou, het is een beetje te zuster, hè? Hier. Oh, Bakboord Stuurbeurt. Ja, Bakboord Stuurbeurt. Maar grauw. Maar grauw. Ja. Ja. Wat zei ze hem daarvan? Nou, er weer een situatie. Mijn vrouw die komt uit Varwetter, die hier de wal. En die komt op stuurboot op Jennewoord aan. Wij konden net maar achterlijn, de ruimte voor de wal. Wij hadden ik roepen. En dat Gerard die vaart erop. Nou, dat weer een protestsituatie. Ja. En dat wordt nou uitzacht. Ja, want je dus, hier nog wat jij wat akkefietsers nee, of daarvoor net, maar later gebeurde dat bij deze tonnen. Waar? Dan lezen wij op bakboord en Gerrit op stuurboord. Ja. En toen, nou, hij draaide te let. Ja. En toen is Gerrit er ook uitgegaan. Ja, dat is het, maar we ook bij de protestcommissie van Ion, hè? Ja, nou ja, goed dat je graag in de jury zit te volgen, dan ren je het risico. Nee, dat is het werk van de jury, die rennen het risico dat een aantal protesten, dat die afhandelen willen maken. Ja. Het is ontnota een fantastisch kampioenschap, alle dagen een horen winnaar, hè? Ja. Dat zei de Floor ik momenteel, hè? Ja. Schip me een lieke hut, nou ja. En dan die wal starten gaan, nou ja, daar is wel uitgekomen, daar had je het voordeel bij als het bij de eerste best. Maar nou op vrije wedstrijd, de laatste er zo weer bij. Ja. En de eerste we nu aan het tiende. Jereveen en jou. Ja. Ja, krijg je jongen. Alles doet goed mooi. Ja, het is net al jongen. Ja. Oh, dat bent voor jou minuut niet erin bent wie. Ja. Ja. Dus prachtig. Ja. Dat wordt tot de eind spannend of skift het hem aanst wel uit? Denk je dat het al jaar... Ik zou net weten wie dit hier kampioen is. Nee? Echt, ja. Kun je het net voorspellen? Nee. Ongelooflijk. Doe ik net aan? Nee. We zijn al langer op de helft, maar kijk was het zo Simon, elke dag een oren winnaar en misschien morgen weer een oren. En er zijn skippen die voorheen achterhoede skippen binnen, die zitten nog in het voorrang. Waar zit het in? Ja, het schijnt toch wel, die formule schijnt toch goed uit ervan. De skippers die worden scherper, de jongere skippers die krijgen meer ervaring, die komen in voren. Ja, dat is alleen maar gunstig. Ja. Ik heb lezen een artikeltje in de krant gehad dat ik twijfel een beetje aan die formule, maar ik denk ook ongelijk heb dat nota en daar ben ik blij om. Ja, het wordt nog een mooi kampioenschap, man. En spannend. Dat is zeker. Tien dank voor je komst hierheen, hè? Want ik heb nog even een waarbericht vanmorgen. Het bleef fantastisch. 26 graden, windkracht 5, nog het eerst. En dan op die langwaterwiel, Berend. Nou ja, dat Patrick laat me altijd wat. Wow. Ik ben
meer een man van de Griemerij en Drochten als IJsselmar en Lemmer. Dus morgen, jou is zelf weer een kans. Ja, zeker. Ja. En hoe komt het bij Grauw? Lekker berend, hè. Je haalt geen leuke kansen, want je moet goed starten en dan ben je vet. Ja, nou ja, ik kan me zo voorstellen dat mijn Huddewien hier op de hest meer romte. Dus dat dat wel makkelijker zien is. Nou, op zich, het is natuurlijk altijd opletten. Maar dan ik zei, als bij de eerste best, dan kun je nou een koers bepalen. En als je achterin zit, bewust. Want Westerhinnen was luid al nog. Ja. Dus dat is toen een extra slagje, dus dat werkt averechts. Maar ja, morgen op lang waren, als wie achteraan zit, dan de wedstrijd verlenen. Ja. Zij is goed op de vensters letten. Ja, klopt. Ja. Oké. Heren, tegen dank voor de komst hierheen op deze toch wel aparte dag. Deze nationale dag van rouw. Waar er wel scootjeshield, bindt Mink wie de winnaar. En dan weer die indrukwekkende minuut stilte. Maar die treien sluitschoten. Dus wil je graag morgen weer. Ilang waar. Doeg.